geen paus van enkel woorden. Hij had weliswaar een woord voor iedereen. Was er voor iedereen? Stapte op iedereen af wie het ook was. Buonasera, goedenavond, waren zijn eerste woorden na zijn uitverkiezing. En vervolgens boog hij langdurig, terwijl hij vroeg of de gelovigen op het Sint-Pietersplein hem voor zijn taak wilde zegenen. Hij legde als paus voortdurend verbinding. Zijn eerste bezoek was naar de vluchtelingen in Lampedusa. En sindsdien bleef hij trouw aan zichzelf en aan mensen. De vreugde van het evangelie is een van zijn leven.